Zaterdagavond 29 december 2001. J en ik hebben kerstmis achter de rug en stevenen af op het nieuwe jaar. We wonen op Vijfhoog in residans Marli, een van de zeldzame oude appartementsgebouwen aan de Albert 1 promenade in Oostende. De huiskamer is hoefijzervormig en eindigt in een halve cirkel met 6 ramen. Uit een normaal hoefijzer stroomt geluk, maar wij zien alleen maar kolkend water, dat hunkert naar verwoesting. Vrienden benijden ons meestal vanwege het magnifieke zeezicht en daar kan ik in komen. Maar die kennen Oostende alleen in het seizoen, als het hele strand vol zonnekloppers ligt en het zeetje oogt als een saaie megavijver. Op winteravonden als deze, wanneer de vilijne stormwind rond de buildings fluit en er in ons hele pand niet één andere bewoner aanwezig is, komt deze plek me voor als de eenzaamste van heel Europa. Bulderend water onder een zwarte lucht, dat is wat ons op dit moment omringt. En daarmee houdt het op. Ja, dat is de winterkant van Oostende, de kant waar je weinig van hoort. De golven komen soms zo hoog dat verdwaalde druppels als sterren uiteenspatten tegen de vensters, waarvan het glas al helemaal bol staat vanwege de storm.